Als ik nu wakker zou worden uit een coma en 15 jaar in een coma had gelegen en ik had gekeken naar de wetgeving van nu en de wereld van nu en de angst van mensen en je zou moeten gaan bedenken wat is er gebeurd. En dan zou je denken aan een atoombom op Utrecht en Europa is uiteengevallen in kleine republiekjes die elkaar te vuur en te zwaard bevechten en op elke straathoek vallen doden. En dan kun je deze angst begrijpen, dan kun je begrijpen hoe mensen nu zijn. Maar de mate waarin mensen zich bang hebben laten maken en hoe weinig daar eigenlijk voor nodig is geweest. Ja, ik kan daar wel. Het verrast mij. Er komt straks een databank en daar zit van iedere Nederlander in waar die allemaal geweest is op het web. En met wie die allemaal mail, naar wie die allemaal mail verstuurd heeft en van wie die mail heeft ontvangen. Ja, dat vind ik heel raar. En beklemmend ook. Nou ja, ik ben gewend aan het principe dat je verdacht bent en dat je op grond van die verdenking dat er onderzocht wordt en dat er gegevens over je worden bijgehouden. We gaan toe naar een land waar over iedereen eigenlijk alles permanent wordt bijgehouden. En men zonder enige machtiging of wat dan ook op aanvraag kan zeggen van nou, we gaan eens even 5 jaar terug in de tijd. En we gaan eens even kijken wat is er allemaal gebeurd. En wie heeft er allemaal met wie gebeld, wie heeft er met wie gemaild. En dat vind ik heel beklemmend en bedreigend. Je komt in een situatie terecht waarbij de mensen die de macht hebben over die databanken feitelijk de macht hebben in Nederland. En dat is nu misschien minder bedreigend dan het in sommige situaties in de toekomst zou zijn, maar die infrastructuur gaat niet meer weg. Eigenlijk wat we nu dus bouwen verdwijnt niet meer. Eigenlijk leg je dus de infrastructuur aan die ideaal is voor een totalitaire staat. Ja. Als je kijkt, veel mensen weten niet dat elke kleurenprinter van dit moment, elke moderne kleurenprinter, print zijn serienummer op elk lichter stukje papier. Als jij een vierkante centimeter hebt van een modern kleurenprinter geprint papiertje, dan zit er op die vierkante centimeter het serienummer van die printer. Onzichtbaar. Onzichtbaar, in gele stipjes gedrukt. Dat betekent dat je met elk stukje geprint papier wat je in handen hebt, terug kunt naar de eigenaar van die printer. En de KLPD zegt ook al van dat gebruiken wij dankbaar om mensen op te sporen die een stukje papier geprint hebben. Ja, dat is Erich Mielke, de man achter de schermen van de DDR, droomde van dit soort dingen. Die hadden registers waarvan elke typemachine in de DDR, was er een velletje getypt zodat ze konden opsporen welke typemachine dat was. Die droomden daarvan en wij hebben daar met z'n allen om gelachen. Al tijdens de DDR en ook zeker na de val van de DDR heeft iedereen gelachen om de controledrang van de Stasi. Dat ministerie voor Staatssicherheid wilde van alles weten en had van iedereen alles. En die hele drang, dat was een lachwekkend. En nu bouwen we het zelf. En dan kan je zeggen van ja, is dat zo bedreigend? De regering is toch oké? Maar in andere landen wordt dat nu natuurlijk al gebruikt om dissidenten op te sporen. Wat zegt een printerfabrikant als HP of Epson of wie dan ook op het moment dat de Chinese overheid zegt van dit stukje papier hier, daarvan willen wij weten wie het geprint heeft. Zeggen ze dan nee sorry? Nee, natuurlijk zeggen ze niet nee sorry, zodat de Chinese markt niet kwijt. Maar dat betekent dat je dus techniek hebt gebouwd waarmee iemand die een vlugschrift tegen de overheid heeft geschreven gewoon in de bak belandt of erger. Ja. Yahoo levert actief mensen uit aan de Chinese overheid. Dissidenten. Zij helpen mee met het opsporen van mensen die de Chinese overheid onwelgevallige informatie hebben verspreid op het internet. Dus je stuurt e-mails via Yahoo? Bijvoorbeeld. En er zijn een aantal gevallen nu bekend waarbij Yahoo mensen heeft uitgeleverd aan de overheid omdat ze dingen schreven die de overheid niet bevielen. Nee, daar. Je moet je dus heel erg afvragen van wil je al die techniek wel bouwen op het moment dat er zulk misbruik mogelijk is? Wil je die hele infrastructuur wel hebben? Wil je wel camera's boven alle snelwegen waarbij je weet waar al het autoverkeer is in real time? En ook nog twee jaar geleden. Wil je wel een OV-chipkaart die niet anoniem te krijgen is? Waarom? Ja, zodat je de reiziger op maat gesneden aanbiedingen kan doen, zeggen de vervoersbedrijven. Wil je dat wel hebben? Wil je wel dat van iedereen bekend is die ging op dat moment van A naar B? Op het moment dat je namelijk het hele autoverkeer in de database hebt zitten en de locatiegegevens van alle mobiele telefoons en het OV,
dat niet meer anoniem te reizen is, dan houdt het wel een beetje op met je meer dan fietsafstand verplaatsen. Zonder dat dat in de database opduikt. Ja. Willen we dat? Is dat echt wat we willen? Denk daar nou eens heel goed over na. Is dat nou echt wat we willen? En dan kunnen we nou echt niet verzinnen dat daar een toekomst is waarin je daar heel veel spijt van krijgt. Dat je dat hebt gebouwd. In een enorme hypotheek op de toekomst eigenlijk, ja. Op die manier. Je gaat ervan uit dat de overheid van nu tot in de eeuwigheid volstrekt betrouwbaar is. En dat de belangen van de bevolking en die van de overheid elkaar volkomen overlappen. En dat we in noodgevallen altijd van de regering af kunnen. En zo niet, dan wil je deze techniek echt niet hebben.